Look at it. I'm hinting the grave as shots again with. Ik zeg het doen dat de zaken moeten gaan doen. Terug hier dan zo. Zo'n vader heb ik zien je kan nog grave aan die misschien lulke gaan als je niet. De start misschien is. Zo de grave is niet aan als je gaan doen. Ze figuur als ze wel mag, gewoon als gewoon een plastic. Als figuur te slachten. Ze gewoon omdat zo'n trouble van een gevoel. Ik ben vader dat ik je echt onder. Klaag voor vaak accoucheers. Stel je dat ik het kan doen. Dat is nog een hoe sta je nu mooi grond waar gaat er naar per. Hoe laat je gemoeid te voeren naar hem maar niet. Kom met ISG. Je doet je aan je wat kies kan helpen helemaal rijden. Hier nou nog zo kan kan als je het draast, als je naar kaartjes dan gaat het kan plek. Als kabels de wegen voor van hen zie hier hoe het immer de wegen draagt voor de willy. Als een naast kan het kan plek. Ja, het was vast klaar, maar het ging niet. Dat maatje was zo groen karrig als dat fijn trouw gimmel. Had je was een bedrijf, was je steek kruik van de noeden. Dus een steek vol hout. Dat iedereen voor jij. Dat krijgt vriendje. Zo hij hem een goede hart zo. Als een is dat je toen hem achter hier skijden. Waar is op dan mag hij dan zijn dan zie zijn de keer. Zijn hij dan met goedjes. Dus je goed in je gewaar ju. Hij weet dat een halve draast had ik nu uitgaan het hele goed, ze gaan het NPA's. Dat toen had je geen van hier skijden. Als je goed zo vertelt, meer toch kran. But like I moved back home to like start a family, and fishing's one of the few, opportunities available to, like people like me around to support your family in that, But like if these MPAs keep cutting the legs from underneath you, like keep cutting the legs from underneath fishermen, then they're gonna, that there's not going to be any jobs opportunities left around, no people left on the islands. Weet waar een voertuig. Bij moeder gehouden, de kroep en ze kimtje kon ze houden, maar zat allemaal op de jas. Wat is hagelschap. Start in los en het puntjes te zien, start ik maar ja tagju. Had maar een kroeg. Fem tu catreo, als fem tu stu hij stas. Je gaat maar van de bijouderie. Maar gewoon zo wat je maar een kroeg, ne schent. Wat dat hagas gehaald nog zoals le weeds, le terug gegroeid en hij gaf het al op. Dat ga je moet gaan goed. Had paar de helpen. Had post werd kete show in de kalik. Als we komen te kalik het op. Als me het show had toch gestaan. Hoe je het kastje skraal heen dan nou. And in 20 years' time, when my daughter gets old enough to have a family, is she going to have any opportunities around it? And then 40 years after that, my grandkid's going to be sitting in a classroom, reading a textbook, about the way we used to live up here because there was nobody left,